Dag dames en heren, welkom bij Achter de Vuurkant. Elk kind dat is een goudmijn. Althans, volgens de gast van vandaag in Achter de Vuurkant. Decennia lang stond ze voor de klas op de basisschool in Bergen ter Blijt. Ze houdt van de natuur, muziek, maar haar grote passie dat is zingen. Zij zingt in voorspoed en bij tegenspoed. Welkom Henriette Mulders in Achter de Vuurkant. Ja, hi Jan. Fijn, dankjewel voor de uitnodiging. Ja. Heel gezellig, ja. Hoe is dat nu je niet meer naar school mag gaan? Dat is eigenlijk heel vreemd nog. Je wilt iedere dag eigenlijk toch nog gaan. Die passie voor die kinderen, die was er nog steeds. En als je een kind ziet, juf en weet ik wat. En af en toe mag ik ook nog eens gaan. Ja, dan hebben ze het toch nog wel eens even nodig. Ja. Hoe lang ben je nog zonder? Vanaf 1 september ben ik met prepensioen gegaan. Ja. Dus dan ben je dik 2,5 maand zoiets. 3 maanden bijna. Ja. Henriette, zingen, jouw grote passie. Ja. Maar wat mij opvalt is, als ik ook bij mijn intro zeg van jij zingt ook bij tegenspoed. Ja, ik heb ook bij uitvaarten gezongen. Ik heb dat bij familie gedaan. Ik heb dat ook gedaan bij diverse bewoners toen van het Anker hier uit Valkenburg. Dus die een uitvaart hadden. Daar heb ik dus ook gezongen. Ja. Waar komt die passie vandaan? Ik denk dat die een beetje in de genen zit, van opa's kant. En eigenlijk als kind zijnde ben ik al begonnen met zingen. En ik ben nog steeds niet gestopt. Ja. Ik blijf zingen. Ja. Je zegt als kind zijnde, hoe moet ik me dat voorstellen? Jouw leven toen je kind was? Toen ik kind was, bedoel je nu mijn muzikale leven of bedoel je gewoon mij als kind? Ja, gewoon jouw leven als kind. Mijn leven als kind? Nou, ik ben geboren in Breda. Dus niet hier... Dus je bent Brabantse? Ik ben geboren Brabantse, maar ik ben getogen Limburgse, laat ik het dan zo noemen. Mijn vader is overleden toen ik 3 jaar oud was. En wij waren met 5 kinderen en bleven met mijn moeder achter. Oma zorgde mee voor ons. En er was ook altijd toch tijd om te zingen. En omdat opa dat ook deed... Ja, ik vond het ook prachtig wat hij deed. Dus ik ging ook zingen. Eerst in een kinderkoor. En toen leerde mijn moeder... gelukkig na een jaar of 7, 8... iemand tijdens de Lourdesbedevaart... waar ze altijd naartoe ging. Daar was ze met mijn vader al naartoe geweest. En toen is zij daar ook als hulp naartoe gegaan. En daar heeft zij een hele lieve man uit Bunde leren kennen. Ja, en toen zijn wij dus naar Bergen ter Blijt verhuisd in 1969. Ja. Maar je vertelde net ook dat jij je vader al heel vroeg hebt verloren. Ja, klopt. Als kind. Klopt. Dat lijkt me een hele impact hebben gehad op jouw leven als kind. Ja, dat heeft zeker een impact gehad. Het heeft in zoverre, ik weet heel veel van mijn vader. Ik heb hem zelfs nog eten gegeven toen ik 2 was en alles. Ik zie de ambulances nog komen, iedere keer de brancards, dat ze me kwamen halen voor bestralen. Dus ja, het is heel bewust allemaal geweest. Maar ook een impact van, je groeit toch op zonder vader. Ja. We hadden oma gelukkig in huis die heel veel taken eigenlijk ons mee ging opvoeden. Een klein voorbeeldje met Vaderdag, dan maakten wij iets voor oma. Omdat wij ook iets wilden maken van alle kinderen mochten iets voor hun vader. Ja. Wij hadden geen vader. Ja. En toen had je ook nog niet gelamineerde velden dat je iets op het kerkhof bijvoorbeeld kon leggen bij het graf of zo. Dus dat was toch allemaal anders. Maar dus je leven is toch wel heel anders daardoor. En ik moet zeggen, dat veranderde dus een beetje toen mijn moeder dan die man uit Bunde leren kennen. Wij hier naartoe. Ontzettend lieve man. Maar het noodlot was haar ook niet goed gezind. Want na 11 maanden stierf hij aan een hartaanval. Dus jullie verhuizen uit Breda, komen hier naar Zuid-Limburg. Ja. Naar Bergen dan? Naar Bergen ter Blijt, ja. En dan na 8 maanden? Ja, na 9 maanden stierf hij. Hij was jurylid bij de scouting. En ineens reed door die zwarte auto van Harry van der Ree die taxi voor en bracht ze hem thuis. En een paar uur daarna was hij overleden. Hoe oud was je toen? Toen was ik 11. 11 jaar? Ja. Dus je moeder was eigenlijk 2 keer weduwe? Toen was ze 44, was ze 2 keer weduwe, inderdaad. Maar zij is eigenlijk toch altijd wel vader en moeder voor ons allebei gebleven. Een hele belangrijke figuur in ons leven. En hoe ouder dat ik werd, hoe meer bewondering ik voor haar gekregen heb, moet ik zeggen. Ja. Maar ik wil even terugkomen, als je het goed vindt, op die muziek, het zingen.
wij kwamen dus inderdaad in Berg wonen. En die eerste zondag, wij gingen naar de kerk. En ik hoorde het gemengd kerkelijk zangkoor. En meteen na de mis zijn wij mij gaan aanmelden. Ben ik gaan zingen. Maar Jette, als ik het goed zelf kan terugherinneren... in Bergdorp hadden ze een volwassen koor. Maar jij was toch een kind? Ja. Maar ik wilde zo graag zingen, Jan. En er was niks voor. Jeugd. Ja. Ja, en natuurlijk heeft dat geresulteerd toch wel in een paar jaar daarna, in 72, heb ik met iemand die ik via de scouting leerde kennen, heb ik samen het jongerenkoor Joy opgericht. Hoe oud was Toen was ik je? 13. 13 jaar. Dus toen was jij al, ging je een koor op? Ja. Ging een koor oprichten en kijken van, is er behoefte? Nou, die behoefte was er enorm en het koor is er nog steeds. Alleen hebben we 2 keer de naam moeten veranderen. Want ja, de jongeren werden wat ouder. En toen werden we gospelkoor. Maar na een aantal jaar zeiden we ook van... ja, we zingen niet alleen gospels, we zingen ook andere dingen. En toen is het Vocal Group Joy geworden. Ja. En ze mogen volgend jaar dus 50 jaar bestaan. En ben jij 50 jaar als oprichter lid van dat als God het nog steeds mooie koor? Ben ik daar nog steeds bij dan. Jij hebt daarnaast nog andere activiteiten ontplooid als in die periode? Ja, ik heb maar toen iets gehoord een keertje in Berg. Ja. Scouting heb ik, daar waren voor de jongens, de verkenners en de welpen waren er. Mijn oudste zus die heeft de kaboutergroep opgericht toen. Maar dat was voor 11 tot 14 jaar was er niks. En toen ik 18 was, heb ik de gidsengroep opgericht. Maar wat is het typische van een gidsengroep? Nou, dat zijn de meisjes eigenlijk. De jongens zijn de verkenners. De meisjes van 11 tot 14 waren de gidsen. En dat is nu eigenlijk allemaal samen als scouts. Ja. Dus je was meteen heel actief in de samenleving, in de gemeenschap waar je woonde. Ja. En waar komt dat vandaan? Waar komt dat vandaan? Ik denk een drijfveer uit mezelf. En ook denk ik toch ook wel mede doordat ik mijn vader zo jong verloren heb... dat je al heel vroeg zelfstandig was. Je deed al heel veel dingen zelf oplossen. Met mijn broer deed ik tafels timmeren. Ik kon stopcontacten zelf repareren, bij wijze van spreken. Ja. Ik denk dat dat mede is. Maar jij was de jongste van het gezin. Mm-hmm. Ja, klopt. Maar juist denk ik, doordat ik die periode zo bewust meegemaakt heb... was ik misschien al, wijzer wil ik niet zeggen, maar verder als anderen. Mm-hmm. Ja. Daarnaast, 11 jaar, dan zit je nog op de basisschool, hè? Ja. En vervolgens? Ben ik naar het Sint Maartenscollege gegaan, heb de middelbare school gedaan. En ik heb altijd gezegd, ik wil later iets met kinderen doen. En mijn eerste beroepskeuze was de politieacademie, de kinderpolitie. Ben ik voor naar Apeldoorn geweest voor de keuring. Kwam door alles heen. Alleen het laatste gesprek zeiden ze toen tegen mij... wij zijn bang dat je te sociaal bent. Dus ja, toen in huis... en ik had wel iets achter de hand met kinderen... en ik dacht, als het dat niet wordt, dan wordt het onderwijs. Ja. Is nog wel een verschil, hè? Of je politievrouw of politieman, politievrouw gaat worden... of dat je schooljuffrouw gaat worden. Ja, maar ook politie... Ik wilde dan specifiek die kinderpolitie... juist om die kinderen ook weer... hun spoor, want ook dat zijn goudmijnen in hun hart. Mm-hmm. Dat is wat jij ook aangaf. Ieder kind is een goudmijn. Mm-hmm. En dan denk ik van... ook daar zitten kinderen, zijn goudmijnen met problemen. Mm-hmm. En ik dacht dan van, daar kan ik dan mee oplossen. Maar dat zagen zij iets anders. Ja, maar die fascinatie voor dat kind... en als ik je dan over problemen oppraat, dan denk je al veel verder als dat kind. Alleen maar dat kind, denk ik dan. Ja, waar komt dat vandaan dan? Ja, waar komt dat vandaan? Misschien juist omdat ik als kind heel zelfstandig ben moeten zijn. Toch ook zelf veel heb opgelost, misschien. Dat ik denk van, nou, ieder kind moet gezien worden. Natuurlijk toch ook in een groot gezin met 5 kinderen... En je bent dan die jongste, je huppelt er achteraan. En ik heb me altijd voorgenomen, ieder kind mag gezien worden. Mm-hmm. En of het kind het goed doet, of het kind problemen heeft. Ik heb ook altijd in de klas gezegd, als ik ik was niet vaak boos, maar stel dat. Die dag daarna had het kind weer een nieuwe kans. Mm-hmm. Iedere dag een nieuwe kans. Ja, maar
op zo'n school, zo stel ik me dat voor, natuurlijk moet je verder kijken, maar gaat het toch ook om het leveren van prestaties, gewoon leerprestaties. Je moet daar en daar voldoen, want dan kun je weer verder. Ja, dat klopt. Hoe kon je dat dan verbinden met elkaar? Ja, juist. Als jij lekker in je vel zit, kun je veel meer als wanneer jij niet jezelf prettig voelt of zo. Dan is er een deksel, dan sluit dat kind af en dan komt hij ook niet tot presteren. Voelt een kind zich lekker en weet hij van, hé, de juf ziet me. Als ik in de klas aan het vertellen was en ik zei gewoon, ik heb je gezien, dadelijk luister ik naar je. Ik maakte mijn zin af en dan ging ik naar dat kind. Het kind wist wel dat het gezien was. Ja. En dat denk ik dat heel belangrijk is. Maar elke school heeft zo zijn eigen stramine, zo zijn eigen methode. Was dat nou een generieke methode of was dat de methode Henriette? Ja, je hebt ja een bepaalde regels die iedereen doet natuurlijk. Maar ik denk wel dat een stuk Henriette was. En hoe ging dat met jouw collega's die daar misschien wel anders over dachten? Nou, ik denk 99% wel goed. Ja, ik leg de lat voor mezelf, heb ik altijd heel hoog gelegd. En misschien dat enkele collega's dat misschien wel eens te hoog vonden. Ja, dat kan. Ja. Naast dat je kunt zingen, want we hebben een paar dingen samen besproken, heb ik ook begrepen dat je goed kunt trommelen. Ja, ik heb ook in die tijd, ik heb 23 jaar getrommeld bij de drumband in Berg. Ik heb een aantal leden opgeleid. Ik heb ook een jaar of 15 het slagwerk van de harmonie gedaan. Dus, ja. Hoezo gedaan? Gepoetst? Of? Ja, nou nee, laten we zeggen dat ik de dikke trom, de kleine trom, de pauken, de deksels, het klokkenspel, eigenlijk alles wat je bij de percussie. Met alle respect, maar ik zie jou toch nog niet met de dikke trom in de processie lopen. Nee, meer aan het concert. In het concert. Oh, dat was meer aan het concert. Dat was nog niet zo, nee. Ja. Waar komt die aanleg vandaan? Want dat is toch heel specifiek op een ritme gestoeid. En... Ja, maar ritme heb ik wel. Dat heb ik altijd wel gehad. Ik denk, ja, dat zit erin, Jan. Noem het dan een klein talentje. Mm-hmm. Misschien. Ik wil ook zeggen, wel een droom van mij was misschien wel geweest, ook met dat zingen, om dat professioneel. Maar dat ging gewoon niet. Had je professioneel verder willen gaan in de muziek? Misschien wel, als ik die kans had gehad, als dat mogelijk was geweest. Wat stond in de weg dan? Ja, ik denk dat dat toch met name is geweest de gezinssituatie. Ja. En wat ik mijn moeder ook nooit kwalijk heb genomen, laten we dat voorop stellen. Ja. Ik heb altijd alle kansen gekregen en wij allemaal. Dus daar gewoon bewondering voor. Maar ik denk dat dat wel een van de dingen is. En ik wilde ook nooit lastig zijn. Ik wilde niks vragen. Dus ik heb daar ook niet op aangedrongen. Ja, nooit spijt van gehad dat je daar toch misschien iets meer aan jezelf had moeten denken? Nee. Je zou het weer zo doen? Als mijn leven op diezelfde manier zou verlopen, zou ik het hetzelfde doen, ja. Ik heb een mooi leven. Ik heb een goed leven. Ik heb heel veel kunnen doen. Ja. Jij hebt jou aangekondigd als Henriette Mulders. Ja, meisjesnaam is anders. Ja, Roelen. Ja. Hoe kom je aan Mulders? Ja, daar zat een Paul aan vast. Mm-hmm. Daar zat Paul Mulders aan vast. En die kende ik eigenlijk ook al via de tamboerswereld. Kwamen we elkaar wel eens op concours of festivals tegen. En ik ben hem ook een keer privé tegengekomen, zo'n kleine 40 jaar geleden. En van het een is het ander gekomen. Een afspraak, toch veel dingen, overeenkomsten. Dat was het ene. En wat was het andere? Je zei van het ene is het andere gekomen. Zegt... Het ene was het trommel en het andere is een huwelijk gekomen. Ja. In 83. Ja. Wat betekent Paul voor jou? Heel veel. Die heeft al die jaren, achter alles wat ik deed, heeft hij gestaan, heeft hij mij gesteund. Ik ging 's morgens, was om 7:30 op school en ik kwam vaak om 6:30 thuis. Hij heeft nooit geklaagd. Ook niet toen we de kinderen hadden. Hij heeft gewoon altijd, is er altijd voor mij geweest. Mm-hmm. Mm-hmm. Ja. Heb jij iets meegebracht? Een kleinoot wat ik jou gevraagd heb? Ja, ik heb zeker iets meegebracht. Ja. Het is inderdaad met name klein. Ja. Het is niet groot. Maar het is wel zeer typerend voor mijn leven. En er zit ook gewoon nog een klein verhaaltje aan. Ik kan het laten zien. Een solsleutel. Ja. Misschien ook dat we de camera even de kans geven om dat
voor de kijkers goed in beeld te brengen. En het is een handgeblazen solsleutel uit Murano bij Venetië. Ja. En daar heeft mijn zoon en zijn vriend, die hebben dat laten maken voor mij. Ja. En die kwamen op een gegeven moment thuis. Mama, we hebben iets moois voor u. En omdat wij bij Joy, als het feestelijk is, zwart gekleed met een rood tintje, had hij hem speciaal in het rood laten blazen voor mij. Ja, maar dat wilde ik jou vragen, want de rode kleur. Ja. Dus ja. dat is voor de outfit. Ja, voor de outfit en speciaal voor en mij. heb je hem ook gevraagd waarom hij dat specifiek voor jou heeft meegebracht? Ja, wij delen die enorme passie voor die muziek. En hij weet ook hoe belangrijk muziek voor mij is. Ja. En ik heb ook het geluk dan, doordat ik er toch wel iets van weet, heb ik hem eigenlijk ook kunnen steunen. En Paul natuurlijk ook kunnen steunen in zijn keuze van de muziekwereld. Ja, want hij zit in de entertainmentwereld. Ja. Hij is theatermaker en musicalster. Ja. In het buitenland of hier? Ja? Nou, het theater in Nederland ook. En in het buitenland, Oostenrijk, Frankrijk, Duitsland. En de musicalwereld heeft hij Duitsland, heeft hij ook in Oostenrijk. Hij heeft ook al in Italië gespeeld. Dus. Spelen is ook zingen? Spelen, dansen, musicals. Musicals. Ja. Het hele scenario wat daarbij hoort. Ja. En daar maakt hij ook nog kostuums mee, helpt hij mee. Dus ook achter de coulissen. Ja. Is hij goed? Ik vind van wel. Ja, ik ben een hele trotse moeder. Ja. Toch nog even terug op dat zingen. Jij hebt ook altijd op school gezongen, hè? Ja, klopt. En niet alleen buiten de lesuren. Nee, ook tijdens de lesuren, ja. Ik doe ook in de klas, had ik altijd dingen van als er iets... De kinderen waren druk of wat dan ook, of bezig aan het vertellen. En in plaats van dat ik gewoon ging vertellen, ging ik zingen. En dan werden ze vanzelf stil, want dat wilden ze horen. Ik vertelde mijn verhaal zingend. Ja. Wat natuurlijk ook veel mensen weten van jou, is dat je heel actief altijd betrokken was, en misschien nu nog, dat weet ik niet, bij het hele communiegebeuren. Ja. Wat trok je daarin zo aan? Dat was voor mij een dubbel iets. Sowieso het zingen. Dat ik deze kinderen, die dan toch niet eigenlijk een zangkoor was, dat die communieliedjes konden zingen en het enthousiasme wat ze dan konden uitstralen. Dus ik sta daar niet zo, maar ik weet als ik zing blij, ik ben zo blij. Laat zien dat je blij bent. En dat die kinderen daar dan ook echt blij stonden. En het zingen en dat ze dan gewoon in mijn optiek een prachtig kinderkoortje vormden. Maar er lag een relatie ook naar de kerk toe. Ja. Dat heb ik ook altijd in de kerk. Daar heb ik ook weer wat opgericht, een kinderwoorddienst. En dat is een kindernevendienst op het moment dat dus het evangelie en de lezingen... dan zitten die kinderen in de dagkapel en wordt op hun niveau verteld. En dat komt eigenlijk ook voort uit mijn eigen zoon, uit die Martijn. Die was in groep 3 en die zegt... Mama, ik begrijp niet wat meneer pastoor vertelt. Ik zeg, jong, dat snap ik. En toen ben ik met destijds pastoor Miltenburg gaan praten. En met een paar mensen hebben wij toen een kinderwoorddienst opgericht. Ja. Dat het op hun niveau. Je bent nog steeds betrokken bij het kerkelijke activiteiten? Ja, ik ben lector in de parochie. Dus ik lees om de zoveel weken in de kerk. Ik schrijf alle oorkondes die dopelingen krijgen, communicantjes, vormelingen krijgen. Waarom doe je dat allemaal? Ik weet het niet. Weet je dat echt niet? Nee, weet ik niet, Jan. Ik doe dat, ja. Nee, daar kan ik je geen antwoord op geven. Ik vind het fijn. Ik doe het graag. En het is niet om wat mensen van mij zeggen. Nee, het is wat vanuit mij komt. Kan er wel eens voorkomen dat jij nee zegt tegen iemand? Ik ben het aan het leren. Ik heb het nooit gedaan. Waarom vind je dat zo lastig? Omdat ik het gewoon graag doe en ik mensen graag een plezier wil doen. Mij is eigenlijk nooit iets te veel. Als jij nu iets zou vragen van Henriette, wil je buiten dat tentje gaan afbreken, zou ik het doen. En niet omdat jij dat nou zo van mij wil of dat ik dat dan voor jou zou willen. Nee, gewoon omdat ik dat dan graag doe voor jou. Maar loop je dan niet
toch ook bij jezelf tegen grenzen aan. Want je hebt een energievoorraad als je alsmaar klaar staat voor anderen. Ja, daar loop je wel eens tegenaan. Dan ben je toch moe of je slaapt is slecht. Ja, dat klopt. Ja. Maar ik heb er een goed gevoel bij, laat ik het zo zeggen. Ja. Ja. Maar kan het ook voorkomen, of is het voorgekomen dat je er geen goed gevoel bij hebt gehad, dat je toch een hele hoop tijd in iets gestoken hebt? Of ik dat gevoel heb gehad? Nee, kan ik me niet herinneren. Dat ik echt, nee. Maar ik merk wel, ja goed, als je toch wat ouder wordt, dat ik nu eens begin te zeggen nee. En de eerste keer zeg ik dan, Henriette, nee. Maar dat ik mijn tijd iets ga bewaken, ja. Want ik ben nu gezond en ik wil nu dingen nog kunnen doen, ook voor mezelf. Ja. Na 43 jaar in het onderwijs. En daar heb ik ook genoten, maar ik wil blijven genieten. Ja. Waar je misschien ook van kunt genieten, maar het is maar aftasten, is dat ik jou de mogelijkheid ga bieden om op het bootje wat ik verhuur, om daar een ritje of een tour over de Geul te maken. En die mag je 24 uur van mij lenen. Leuk. En dan mag je 1 iemand meenemen. En dan vraag ik jou, wie ga je dan meenemen? 1, niet 2? Ja, het bootje is wel erg klein, dan moet je wel krap bij elkaar gaan zitten. 2 smalle? Ja, dat mag. Dan zou ik heel graag alle 2 mijn zoons meenemen. Ja? Zou ik Martijn en Michel mee willen nemen. Juist omdat ze toch wel wat verder weg wonen, dan zou ik daar een uur kwaliteit met hun 2 heel graag willen hebben. Heb je een idee hoe je dat gaat invullen? Ik denk dat we gezellig gaan kletsen. Ik denk dat we gezellig gaan eten. En ook onderling de jongens. Dat die ook tijd hebben om ook lekker met elkaar te praten. Want door zeer verschillende beroepen hebben zij ook minder tijd om echt heel veel met elkaar om te gaan. Dus dat zou ik fantastisch vinden. Ja. Dus ik neem je aanbod aan. Ja. En wie gaat dan peddelen? Jij of de zonen? Want je moet wel zelf peddelen met het bootje. Ja? Ja. Oh, oké. Nou, dan denk ik dat we het om de beurt doen. Ja? Als zij met elkaar aan het praten zijn, peddel ik. En dat we zo om de beurt, ja. Je hebt 2 zonen. En de zonen hebben beide als partner een man. Klopt, ja. Hoe ervaar jij dat? Ik ervaar het als een heel warm gezin. Als hele warme mannen hebben zij ook allebei. En ik blijf de belangrijkste vrouw in hun leven. Dus ik bedoel... je krijgt nooit concurrentie eigenlijk. Nee. En het is ook goed zoals het is. Het is heel fijn, heel warm. En ze zijn goed voor elkaar. En dan denk ik, jongens, alles is liefde. Wat is dan belangrijker? Dus ik ben er heel blij mee. Tuurlijk, als je start, dan denk je wel eens van... Nou, en je krijgt jongens van... Nou, misschien een schoondochter, kleinkinderen. Ja. Dat pakt dan anders uit. Dus dan is ook een beetje... Ik schreef vroeger in vriendenboekjes... wat wil je worden? Oma, hoop ik te worden. Nu schrijf ik daar wat anders in. Ik hoop gezond oud te worden. Oma kan natuurlijk, maar niet op de gewone manier. Nee. En ik heb ook geleerd van... Al zou ik een schoondochter hebben... ook dan is het nog niet automatisch dat je oma wordt. Dat is zo. Dus het is goed. Het is goed zoals het is. Nou heb je wel meer vrije tijd natuurlijk nu. Als gewoon je nog moet leren nee zeggen. Maar je begint het te leren, begrijp ik. Ja. Wat ga je doen in die vrije tijd? Heb je daar een idee over? Ik wandel iedere dag een stukje. Ik vind bloemschikken heel leuk. Maar wat ik ook leuk vind, wat ik te straks zei... Ik vervang eens een dag in Berg als het is. Ik zeg 1 dag gepland is prima. Dat vind ik leuk om te doen op de school, in de klas. Dat vind ik leuk om te doen. Ik vind het leuk om kinderen eventueel wat bijles te geven... als ze met probleempjes zitten. Van, nou, dan wil ik dat oplossen. En ik ben zelfs bezig met een volwassen man... die Fransman van geboorte is, Engels praat... om die Nederlands te leren. Ja. Maar je kunt het dus schijnbaar toch niet helemaal loslaten... dat nog schooljuffrouw niet, zijn, dat onderwijs met onderwijs bezig zijn. Ik denk dat dat afkicken is. Ja? Misschien dat ik volgend jaar zeg, want het is goed geweest. Maar na 43 jaar intensief
kon ik niet ineens omschakelen. Nee. Nee. En ik vind het nog leuk, want de passie was er nog. Ja. Loop je daarmee niet het gevaar dat er binnen de kortste keer jouw agenda weer vol zit? Want al die kinderen... Ja, maar dat is het eerste wat ik nee heb. Want dat heb ik al een keer gezegd. Van nee, nu is het te veel. Of ook als het een te complex probleem is, dan zeg ik ook nee, daar ga ik niet aan beginnen. Mm-hmm. Dus nee, ik begin nee te zeggen en begin ook tijd voor mezelf te reserveren. Ja. Heb je ook een bepaalde stip op de horizon gezet? Zeg van nou, dat is wat ik nog wil gaan doen of wil gaan bereiken? Iets totaal nieuws bedoel je te gaan doen? Nee, ik weet je wat het is? Ik leef in het hier en het nu. Mm-hmm. Het is wat ik al een paar keer zei, ik ben nu gezond. Ik kan de dingen nu. Wil ik een paar dagen naar mijn zoons kan ik gaan. We kunnen nu eens buiten de schoolvakantie op vakantie gaan als we willen. Dus nee, ik leef eigenlijk niet te ver vooruit. Mm-hmm. Mm-hmm. Harriette, waar kun jij kwaad om worden? Als iemand mij onheus bejegent. Waar moet ik dan aan denken? Als iemand iets over mij zegt wat niet waar is, ja, dat raakt mij. Mm-hmm. Dat raakt mij. En wat gebeurt er dan? Ik denk dat ik dan eerst zwijg en dat ik er na de hand pas op terugkom. Ik weet anders niet. Ik heb niet veel ervaring daarmee, maar als dat zou zijn, dan weet ik niet hoe ik zou reageren. Ik denk dat ik overdonderd zou worden dan door de ander. Maar geef je hiermee aan dat je eigenlijk nooit onheus bejegend bent geworden? Ja, dat zal beslist wel eens ding, maar misschien dat ik het dan niet zo ervaren heb of zo. Dikke huid? Denk ik wel. Mm-hmm. Dat denk ik wel. Mm-hmm. Ja. Ja. Ik proef eigenlijk in alles dat je jezelf niet zo... Ja, misschien zeg ik dat niet verkeerd, dat je jezelf eigenlijk altijd een beetje ver weg zet. Liefst wel, ja. Nou, wegzetten, zo zie ik het niet. Ik denk van, ik doe de dingen en het is fijn. En het is ook fijn als het goed gaat en als men tevreden of het fijn vindt. Maar ik zou niet willen bijvoorbeeld dat jij nou tegen mij... Oh, dankjewel Harriette, fijn Harriette. Nee, dat hoeft voor mij niet. Het is voor mij normaal dat ik dingen doe. Maar ontneem je daarmee niet andere mensen het voorrecht om jou... dankjewel tegen jou te zeggen, om je voor iets te bedanken? Nee, dat mag wel. En dat vind ik ook wel leuk, maar het hoeft niet. Daar doe ik het. Ik bedoel alleen maar, daar doe ik het niet voor. Mm-hmm. Mm-hmm. Als jij nog iets zou mogen veranderen, of kunnen veranderen, laat ik het zo zeggen, wat zou je veranderen? In mezelf? In jezelf of om je heen? Iets veranderen in mezelf. Nou, misschien iets gemakkelijker worden. Ik stel gewoon eisen aan mezelf altijd. Moet ook thuis alles klaar dingen. Dat ik iets gemakkelijker word. Maar even, welke eisen je thuis? Maar wat moet dan thuis? Het moet altijd netjes zijn. Gewoon opgeruimd, klaar zijn, ja. Schoon zijn. Ja. Dat nou, misschien is wat makkelijker. Van nou, wat vandaag Een beetje rotzooi laten liggen en zo. Ja, rotzooi misschien niet, maar wel dat je ziet dat er iemand leeft. Dat mag, toch? Dan mogen ook boeken liggen en zo. Ja. Nou, dat bedoel ik. En dat zie je ook wel. Hè. Het is geen steriele boel, maar misschien iets gemakkelijker worden. Dat ik dat mag. En ja. Maar voor de rest, ik geniet van mijn leven. Ik heb een heel mooi leven. Paradijs op aarde? Ik weet niet hoe het paradijs is, Jan. Dat moet ik nog ervaren, joh. Weet ik niet. Nee. Ja, maar ik heb het gewoon heel goed. Ja. Ik heb een geweldige man. Ik heb geweldige kinderen. Ik ben gezond. Ik heb een mooi huis. Wat wil ik? Jouw leven is heel lastig begonnen, hè? Als kind zijn. Dat klopt. Maar juist daardoor, denk ik, ben ik sterk geworden. En dat hebben ze ook wel altijd gezegd. Jij bent sterk, jij bent sterk, jij bent sterk. En als je dat maar vaak genoeg hoort, dan denk ik dat je dat bent. Dan word je dat ook wel. Ja, maar dat laatste neem ik je niet helemaal af. Want ik heb je wel eens door berg zien huppelen op een kruk. Ik dacht van, nou, zo sterk is ze niet. Ja. Ik heb 2 keer helaas wat dingen gehad. Een gebroken enkel. Ja. En dat heeft een tijd geduurd. En ik heb lang gevolleybald. En dat heeft me toch een knie gekost uiteindelijk. Dus 3 jaar geleden heb ik inderdaad een knieprothese gekregen. Maar ook dan, daar ben ik weer helemaal bovenop. En dus ik kijk niet wat ik niet kan. Ik kijk wat ik wel weer kan. Ja. Nou, wat is toch iets waar je zegt van, nou, dat wil ik per se nog waarmaken? Waarmaken? Nog realiseren of waarmaken?
realiseren zou ik niet weten. Ik heb nog, als het mag, reisdromen. En als dat mag. Nou, bewaren wij die reisdromen voor een volgende keer. Hartstikke goed, Jan. Zullen we dat Gezellig. afspreken? Ja. Ik bedank je heel hartelijk voor dit fijne gesprek, Henriette. Dank je wel. Graag gedaan. En u, dames en heren thuis, hartelijk dank voor het kijken en het gaat u goed.